Daar kwam een hamer. Dus zat hij in een gedicht en toen kwam een hamer. Ja? Moet je flink trekken. Oh, ik dacht je mag slaan. Maar dat, pas op. Je zacht gooit. Even aan. En tellen jullie het af? Ja, naar beneden. Gewoon naar beneden. 1, 2. Doe maar. Brief aan de woningstichting Sint-Jozef. Meneer. Het huis waarin ik woon en waar geen venster sluit, daar hou ik het met vrouw en zoon niet al te lang meer uit. Wel heb ik er als timmerman wat aan gerepareerd, maar het werd er weinig beter van, want alles is verweerd. Hier binnen waait het met dit weer en het lekt zelfs in de krib. Er valt, terwijl ik dit noteer, een sneeuwvlok op mijn lip. De oude kachel doet het niet, ik krijg de klep niet los. Het enige wat warmte biedt zijn een ezel en een os. Vandaar, meneer, dat ik u schrijf. Heeft u geen huis of zo? Meneer, wij willen alle vijf zo graag naar Almelo. Het heeft alles te maken met het jubileumfeest in 1994. Waarbij wij Willem Wilming hebben uitgenodigd om een voordracht, een bloemlezing te houden van zijn werk. In eerste instantie is het idee van, nou, ik schrijf een brief aan de woningstichting Sint-Jozef, is ontstaan vanuit Willem Wilming zelf. En we hebben er natuurlijk zeg maar, met heel veel dankbaarheid het gedicht van hem aanvaard. Het is echt wel heel bijzonder geworden. Ik vind het een orde, zeg maar, toch de oorsprong, de religieuze oorsprong van de woningstichting. Maar ook echt wel een orde aan de gemeente Almelo. En voor Almelo daar werken we allemaal. Hopelijk blijft het nog heel lang hangen. Ja, dat hoop ik ook. In ieder geval de woning waar het op bevestigd is, die zijn nog maar 30 jaar oud en die zullen in de binnenstad nog wel heel lang blijven bestaan. En daarmee denk ik dus zeg maar het rijm ook. Vanuit de woningstichting hebben we contact met de commissie. En ik denk dat de commissie ook wel met andere ideeën komt. Ik vind het wel heel leuk trouwens dat hier in de Bartelshoek ook een tweede gevel zeg maar, voorzien is. Ook met een rijm van Willem Wilming. Dat is een eind verderop, Hoek Holtjestraat.